Hallo whisky liefhebbers, Scotch en Folk, met weer een whisky review. We hebben elkaar een tijdje niet gezien of elkaar, ik zie jullie niet, jullie zien mij, maar je weet toch wel wat ik bedoel. Ik ben heel druk geweest met proeverijen de laatste tijd en een van de dingen die ik gekregen heb na een proeverij was iets moois waar ik iets over wil zeggen. Ik haal hem even uit het plastic, hij is een mooi iets. En het is een bladnag. Whisky-liefhebbers, het is een mooie bladnag, een 17 jaar oude bladnag van Chieftains, mooi etiket op de doos en hij is op 48% alcohol deze bladnag. En kijk, weet je, de laatste tijd, dames en heren, als je dan naar het nieuws kijkt of je ziet dat de mensen elkaar afmaken als beesten en je hoort de meest verschrikkelijke dingen en je rijdt op de weg en je wordt afgesneden en iedereen is agressief. En daar buiten is er een wereld die compleet gek is geworden. En te midden van dit chaos van de wereld, dan heb je dit. Kijk, kijk. Oh, kijk eens hoe mooi het open gaat, zie je dat? Kijk, er is altijd een rustpunt waar je helemaal tot jezelf kan komen. En deze bladnag van Chieftain's Choice is een van die rustpunten. Kijk, dat is een van de nadelen van die mooie dozen. Dat vind ik wel een mooie ding en een afschuwelijke, chaotische wereld. Maar een van de nadelen is als je hem open hebt gemaakt, kiept helemaal naar achter. Dus je moet hem weer dichtklappen. Blaad nog. Kijk, ik maak hem speciaal open ook. Kijk, hij is helemaal dicht. Deze blad nog. En dat de camera een beetje op hem in kan zoomen. Deze blad nog van Chieftains. Ik zet even de doos ook daarnaast. Je krijgt hem in zo'n mooie doos, hè? Deze blad nog. En hij is te zien in beeld. Geweldig. Nou, kijk. Blad nog. Whisky liefhebbers. Is sowieso een heerlijke whisky uit zichzelf. En Mr. Armstrong, de distillery manager van Bladnag, die maakt een fantastisch mooi product. Maar dit is een onafhankelijke bottling van Chieftains. En ik lees hier, het is een hogshead, hè? Dat is een wat groter gemaakte bourbonvatten. En unchill filtered, natural color. En hij is de destillatiedatum, distillation date november 1992. Bottling date november 2009, 17 jaar oud, cask number 4194, etc. Dit is 48% alcohol en ik schenk wel een beetje. En voor zo'n heerlijke gedistilleerde single malt dan gebruik ik graag een mooie glas. En in dit geval is het een Riedel glas, handgeblazen kristal. Dames en heren, nothing but the best. En hier is die in het glas. Mooi. Ik kijk even door het glas heen. En ik zie ook dat hij niet traant. Ik heb net dit gekeken. Dus ik draai hem in de rondte. Nog een keer. Ik zie nog geen tranen naar beneden komen, dames en heren. Helemaal niks. Hij plakt helemaal aan het glas. Er komt geen traan naar beneden. Hij blijft plakken. Hij blijft plakken. Oh, hier komt er 1, 2, 3. Nu begint het. Nu begint hij te tranen pas. Aan één kant. Deze kant ook. Nu traant hij door alle kanten heen. Heerlijke, stroperige, lekkere whisky. En ik ruik hem onverdund even. Och, heen. Oh, ik wou dat ik jullie bij me had, hè. Want ik vind het zo gezellig om samen met mensen whisky te drinken. En deze whisky is echt een beauty. Citrusgras. Geplette muesli, hè? Of je zou kunnen zeggen cornflakes of andere ontbijtgranen. Dat ruik ik heel erg. En samen met citrusgras. Geparfumeerd. En ik doe even een beetje water in. En zoals jullie weten klop ik nooit water regelrecht in de whisky. Ik laat hem langs het glas lopen. Dat doe ik erg graag, want ik vind het erg prettig om te zien hoe dat water
naar beneden zakt, want het water is zwaarder dan de whisky en ik doe nog een paar druppels. Hij is helemaal onderin. Dat kunnen jullie niet zien in de kamer, maar ik wel. Het water is onderin, het zit onderin het glas nu en ik draai hem nog een keer rond. Gewoon dat het een beetje loskomt. Nog een keer. Nou, we hebben een proefje hoor. Boven de tong, onder de tong, zijkant van de tong, achter, voor. Nou komt hij uit. Een pepertje. Zwarte peperkorrels. Zwarte peperkorrels. En in eerste instantie, oh, nu komt het weer. Hè. Nu komt het citrusgras nog een keer. En nou weer, het blijft komen. Hè. Op de tong blijft dat peper, kruidnagels. Geplette cornflakes of geplette ontbijtgranen. Redelijk zoet, maar ook wel lekker in zijn zuren. Hè? Aan de zijkant van mijn wangen dan proef ik een heel klein beetje tannines. Het heeft een tijd lang op een hoogzijd gelegen. Dus de tannines, ik doe even wat meer water in, want ik wil even zien hoe het is, hoe het ontwikkelt met iets meer water. En nog steeds zie ik dat water onderin de whisky glijden. Hij zit nu op de bodem, nog een keer. 48%, dat kan je best wel eens terug verdunnen hoor. Oh, echt een beetje bloemig ook hè. Een hele elegante whisky. Hoe zou je kunnen zeggen, in Engels noem je het dan sophisticated. Een sophisticated whisky. Elegant, nobel en mooi licht goudkleurig. Nu ontwikkelt dat citrusgras meer met iets meer water dat ik net noemde. En de bloemige kant. Nou neem ik nog een slokje nu dat ik wat meer water in heb gedaan om daarover wat meer te vertellen. Een behoorlijke slok heb ik genomen en door. Oeh, yummy, yum, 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 yum. Lekker! En wat jammer dat ik jullie niet bij me heb, want ik deel het graag hoor. Als je ooit in de buurt bent, kom er eens lekker langs. Je ziet me op mijn website, je weet me te vinden. Stuur me een mail, je bent in de buurt van Arnhem, kom eens even bij. En we drinken er graag samen eentje. Dit lekkere blaad nog. Op een dag als dit, vandaag is toevallig een van de mooiste dagen van 2010 qua weer. Dit is wat het warmste dag tot nu toe. Deze dag in maart 2010. En nou, ik was echt een beetje, niet depri, dat weer niet, maar de laatste tijd moest ik nadenken. Zo'n lange winter hebben we gehad, koud en ijzig. En dan kijk je naar het nieuws en je leest de krant en je hoort niks anders dan ellende. En je ziet agressie op de weg. En te midden van dit chaos en alles wat, een world gone mad. Dan heb je dit heerlijke blad nog, die je gewoon lekker uit de doos haalt. Zoals ik het heb gedaan. Je neemt een totje deze elegante whisky. En dan kom je gewoon echt helemaal bij. Dames en heren, blad nog van Chieftains. Mooi handgeschreven informatie op het etiket. 17 jaar oud. Vrij duur. Maar ach ja, je moet er wat voor over hebben. Hè? En tot de volgende keer, dames en heren. De volgende blog gaat over de Noord-Nederlands Whisky Festival. En tot de volgende keer. Slantje waar.